vrijheid en verbondenheid met elkaar in evenwicht. Vrijheid zonder verbondenheid kan leiden tot onverschilligheid. Tot een samenleving waarin ieder voor zich leeft. Waarin we langs elkaar heen bewegen en waarin de ander uit beeld raakt. Het thema van dit jaar herinnert ons eraan dat echte vrijheid alleen kan bestaan in relatie tot een ander. Dat mijn vrijheid pas betekenis krijgt wanneer ook jij vrij bent. Dat wij elkaar die vrijheid niet alleen gunnen, maar ook beschermen. Wanneer wij vandaag herdenken, denken wij aan mensen die leefden in een tijd dat zowel vrijheid als verbondenheid onder enorme druk stonden. Oorlog vernietigt niet alleen levens en steden, maar ook vertrouwen tussen mensen. Wantrouwen, angst en uitsluiting nemen de plaats in van solidariteit en menselijkheid. Juist daarom is herdenken zo belangrijk. Het confronteert ons met de gevolgen van verdeeldheid en onverschilligheid. Het houdt ons een spiegel voor en stelt ons de vraag: wat doen wij vandaag om die fouten niet te herhalen? Ook hier op Curaçao heeft de geschiedenis ons geleerd hoe kwetsbaar vrijheid is. Tijdens de Tweede Wereldoorlog werden onze wateren frontlinies en stond ook onze gemeenschap onder spanning. Mensen leefden in onzekerheid, maar vonden kracht in elkaar. In samenwerking, in solidariteit, in verbondenheid. De geschiedenis is geen ver verleden. Zij leeft voort in de verhalen die wij doorgeven en in de waarden die we vandaag proberen vast te houden. Het thema vrijheid in verbondenheid krijgt op Curaçao een bijzondere actuele betekenis. Want wij leven in een samenleving die rijk is in diversiteit. Onze talen, Papiamentu, Nederlands, Spaans, Engels, onze culturen, onze achtergronden, zij maken ons uniek. Wij zijn gevormd door invloeden van over de hele wereld. Dat is onze kracht, maar het vraagt ook iets van ons. Want diversiteit is niet alleen iets om te vieren. Het vraagt om inzet, om bewustzijn, om de bereidheid om elkaar te blijven opzoeken. Ook wanneer dat niet vanzelf gaat. Vrijheid in verbondenheid betekent daarom dat wij actief kiezen voor elkaar. Dat wij niet alleen naast elkaar leven, maar met elkaar. Dat wij proberen te begrijpen in plaats van te oordelen. Dat wij luisteren, juist wanneer we het niet eens zijn. In de wereld van vandaag zien wij snel samenlevingen kunnen verharden. Hoe verschillen worden uitvergroot. Hoe mensen tegenover elkaar komen te staan in plaats van naast elkaar. Ook op Curaçao zien wij soms spanningen, verschillen in kansen, verschillen in perspectieven. Dat is de realiteit, maar het is niet het einde van het verhaal. Want tegelijkertijd zien we elke dag hoe verbondenheid wel werkt. In onze barrio's, waar buren naar elkaar omkijken. In onze families, waar generaties elkaar ondersteunen. In onze gemeenschap, waar mensen zich inzetten voor elkaar, vaak zonder erkenning, maar met grote betekenis. Dat is de kracht van Curaçao. Vrijheid betekent dat wij onze eigen stem hebben, maar verbondenheid betekent dat wij ook luisteren naar de stem van de ander. Vrijheid betekent dat we onze eigen weg kunnen kiezen. Maar verbondenheid betekent dat wij beseffen dat we die weg niet alleen bewandelen. Wanneer wij vandaag de slachtoffers van oorlog en geweld herdenken, staan we stil bij wat er gebeurt wanneer die verbondenheid verdwijnt. Wanneer mensen niet langer als medemens worden gezien, maar als tegenstander. Wanneer vrijheid wordt afgenomen en verdeeldheid de overhand krijgt. Die geschiedenis verplicht ons om waakzaam te zijn. Om op te staan tegen onrecht. Om niet weg te kijken wanneer anderen worden buitengesloten. Om onze woorden en daden zorgvuldig te kiezen. En vooral om te blijven investeren in elkaar. Vandaag is daarom niet alleen een moment van stilte, maar ook een moment van verantwoordelijkheid. Wat betekent vrijheid voor mij? En wat betekent het voor de mensen om mij heen? Draag ik bij aan die verbondenheid of laat ik afstand groeien? De mensen die wij vandaag herdenken kunnen deze vragen niet meer beantwoorden. Maar wij wel. En juist daarin ligt onze opdracht. Laten wij hun herinnering eren door bewust te kiezen voor een samenleving waarin vrijheid en verbondenheid elkaar versterken. Waarin verschillen geen reden zijn voor verdeeldheid,
maar een bron van kracht, waarin respect de basis vormt en menselijkheid de norm blijft. Laten wij bruggen bouwen waar het makkelijker is om muren te plaatsen. Laten we blijven spreken, maar ook blijven luisteren. Laten we de vrijheid die wij hebben niet alleen koesteren, maar ook beschermen voor elkaar en voor de generaties na ons. Opdat hun offers niet vergeefs geweest zijn. Opdat wij nooit vergeten. Opdat wij samen blijven in vrijheid en in verbondenheid. Dank u wel. We gaan ons nu bezinnen. We laten de wereld even doorrazen, maar wij gaan stilstaan. Om te gedenken, om te rouwen om hen die vielen. Geachte aanwezigen, dodenherdenking wil een collectief ritueel zijn. Alle mensen in ons koninkrijk worden aangespoord om even tot stilstand te komen. Met de grootst mogelijke zorg, aandacht en eerbied wordt deze dag voorbereid. Ieder jaar opnieuw. We oefenen de muziek. We oefenen onze exercitievaardigheden. Bloemen worden prachtig gearrangeerd in fraaie bloemenkransen. De mooiste tenuën en uniformen worden gestreken en aangetrokken. En er klinken plechtige woorden. Alles om deze dag de juiste lading te geven. Zo willen we allemaal met elkaar verbonden zijn in diep respect voor hen, wiens levens compleet beheerst werden met vechten voor vrijheid. Onze vrijheid. Allemaal voelen we dat 4 mei niet zomaar een dag is. Vandaag is het dodenherdenking. Ik zeg het nog maar eens opnieuw. We komen op deze plek tot stilstand. Samen met talloze andere mensen op andere plekken in het koninkrijk. Hier aan de rand van het prachtige en kleurrijke Curaçaose volkswijk Otrobanda. En daar hangt onze koninklijke driekleur half stok en staan we op het militair ereveld aan de Rode Weg. Sorry voor de piep. Even zo misschien. Van alle mensen die zijn omgekomen ten tijde van de Tweede Wereldoorlog, vele tientallen miljoenen mensen, liggen er hier 8 personen in een officieel oorlogsgraf. Deze 8 mensen hier voor mij, voor jullie, zijn onderdeel geworden van een verschrikkelijke werkelijkheid. De wereld in oorlog. Die werkelijkheid was groter dan zijzelf en het gooide al hun dromen en aspiraties ondersteboven. De chaos van de oorlog werd hun chaos. Geen vrede meer, maar geweld. Geen veiligheid meer, maar gevaar, overal. Geen vrijheid om te kiezen, maar de plicht om te dienen. Kunnen wij ons daar ook maar iets bij voorstellen? Dat je leven zo radicaal wordt omgegooid. De 8 personen hier begraven waren zowel militairen als burgers. De militairen werkten voor de Koninklijke Marine als marinier of kanonier. De burgers werkten voor de koopvaardij op schepen die de wereldzeeën bevoeren. Ten tijde van de Tweede Wereldoorlog worden veel van deze koopvaardijschepen ingezet om de geallieerde oorlogsinspanningen te ondersteunen bij allerlei logistieke taken. De vijandelijke strijdkrachten die wisten dat en zo werden talloze koopvaardijschepen en hun opvarenden doelwitten voor bijvoorbeeld de onzichtbare U-boten van de Kriegsmarine. Wat deze 8 personen met elkaar verbindt is hun nationaliteit, hun plicht om te vechten voor onze vrijheid en het feit dat ze hier allemaal in de omgeving van Curaçao zijn omgekomen. 4 van hen waren nog heel jong, 20ers. 2 van hen precies even oud als ikzelf, 37 jaar. En de laatste 2 waren net iets ouder. Het waren zonen van ouders die hun kind niet meer zagen terugkeren. En in plaats daarvan kregen ze een telegram met slecht nieuws. Het waren vaders van kinderen. Kinderen die al jaren op de terugkeer van hun vader hoopten, maar hij kwam niet thuis. Nooit meer. Dat is de realiteit van oorlog.
De mensen die hier liggen hadden ongetwijfeld ieder hun eigen verwachtingen, dromen en ambities. Ze kwamen in de ongelukkige omstandigheid van een wereld in oorlog, waarin zij geroepen werden om te handelen, waarin zij voor ongekende risico's werden gesteld en dat uiteindelijk bekochten met hun grootste offer, hun eigen leven. We leven helaas in een gebroken wereld, maar één ding verbindt ons zeker: niemand wil oorlog. Dodenherdenking is met elkaar ook daarbij stilstaan. Niemand wil oorlog. Stilstaan bij hen die vielen is ook stilstaan bij die onbetaalbare hoge prijs van oorlog. Het verlies van zoveel mensenlevens. Maar die astronomische aantallen lopen het gevaar slechts cijfers te worden. Abstracte gegevens in stoffige archieven. Verhalen op stoffige zolders die verdwijnen langzaam uit ons collectieve en ons individuele bewustzijn. Dat geldt niet voor alle mensen, want er zijn er genoeg die nog altijd met oorlogservaringen geconfronteerd worden. Oorlogservaringen van vroeger bijvoorbeeld, die hen tot de dag van vandaag achtervolgen en psychologisch kunnen terroriseren. Naast het risico van de stoffige zolder lopen we vandaag de dag nog een groter risico. Alternatieve waarheden die steeds geloofwaardiger worden gemaakt door middel van kunstmatige intelligentie. Iedereen heeft toegang tot zijn eigen stukje nepwerkelijkheid via allerlei devices. 24 uur per dag, 364 dagen in het jaar. 364 dagen, want 1 dag in het jaar willen we collectief herdenken en met de hele gemeenschap wij allemaal stilstaan. Even ons eigen tribale algoritme verlaten en bij het gemeenschappelijke algoritme aansluiten. Dodenherdenking. Ik sluit af. Met dodenherdenking herdenken we collectief. Bezinnen we ons allemaal op de prijs van onze vrijheid. Niet alleen de mensen die daadwerkelijk hebben geleden of nog altijd lijden onder de verschrikking van oorlog. Nee, allemaal staan we erbij stil en zeggen we: dit willen we nooit meer. De grootste eer die we onze gevallen medemensen kunnen brengen, is er alles met elkaar aan doen om die zwaar bevochten en kwetsbare vrijheid te koesteren. Mogen we ons ook dit jaar met dodenherdenking dankbaar en nederig voelen op deze grond. De grond waar onze naasten, onze medemensen, onze landgenoten hun laatste rustplaats hebben gekregen en waar wij hen nu de eer kunnen brengen die hen toekomt. En laten we hopen dat we als mens nooit vergeten hoe ongelooflijk hoog en onbetaalbaar de prijs van oorlog is. Dank u wel.
Dan gaan wij nu over tot de kranslegging. Dan wil ik graag uitnodigen zijn excellentie de gouverneur van Curaçao namens de Koninkrijksregering. De minister-president van Curaçao namens de regering van Curaçao. De commandant der zeemacht in het Caribisch gebied namens de krijgsmacht en de kustwacht van het Caribisch gebied. De commandant van het Vrijwilligerskorps Curaçao. De voorzitter van de Veteranenvereniging Curaçao.
De voorzitter van de Koninklijke Vereniging van Nederlandse Reserveofficieren te Curaçao. De voorzitter van het Contact Oud-Mariniers van Curaçao. De voorzitter van de Stichting Militair Erfgoed Curaçao. Dames en heren, dank dat u hier vandaag bent geweest. In een druk bestaan is het niet vanzelfsprekend om stil te staan. En toch doet u dat, samen. Uw aanwezigheid geeft gewicht aan dit moment. Niet door grote woorden, maar door de eenvoudige keuze om te komen, te luisteren en te herinneren. Dank u wel.